De Jupiler Pro League is opnieuw begonnen en dus is onze vaste basisopstelling terug van nooit echt weg geweest. Christophe, Marnik, Siebe en ikzelf, Mathies, starten opnieuw. Welkom bij FC Limburg, de podcast. Christophe, Marnik, in een nieuwe studio. Wat vinden jullie ervan? Ja, het glasje wijn ontbreekt nog in deze setting. Hè? Zo, ja. Het is nog iets, het is wel vroeg voor een glas wijn, moet ik zeggen. Ja, dat is een beetje aanpassen toch zo. Het is nog wel... Het is iets te comfortabel. Dus. Ja. Dus anders moeten we wakker schudden als we indommelen. Nee, kijk, ja, Marnik, je had gezegd dat je toch liever op een kruk zit, maar dit is ook goed, toch? Ja, dit is goed vooral, omdat ik heb een vrij zwaar weekend achter de rug. Dus een bedevaart gedaan van bijna 20 kilometer. Scherpenheuvel. En ja, dus goed dat de beentjes even kunnen Goed rusten. dat je kan rusten, inderdaad. Nu, je ziet het, de retro-truitjes zijn mee verhuisd, maar de nieuwe truitjes van dit seizoen die ontbreken nog. Dus bij deze meteen een oproep naar de Limburgse profclubs om een nieuwe shirtje op te sturen, zodat we die hier kunnen ophangen. Het adres, hopelijk kennen ze het een beetje, maar het is HBVL, dus Herkenrode Singel 16 in Hasselt. Dus we gaan zien of hier volgende week al een nieuw truitje hangt of niet. Nu moet je wel weten dat de boze kijkers en luisteraars nu ook weten waar ze moeten zijn als we het te bruin hebben. Ze mogen ook brieven sturen naar ons, dat mag zeker. Nee, ze gaan ons weten zitten. Ja, dat is ook waar. Maar we zullen het meteen over de nieuwe Limburgse derby hebben ook. Tussen STVV en Lommel dit weekend. Het was een derby met uitzicht op een werf en een parking. Dat was ook weer even wennen, maar hebben jullie wel genoten van de clash tussen STVV en Lommel? De mensen die een abonnement hebben op de NMBS, die konden ook meekijken blijkbaar. Hè? Er is een trein gepasseerd en... Want op de trein zie je het veld volledig liggen. Hè? Ja. Klopt. Maar hebben jullie genoten van de clash tussen STVV en Lommel? Zeker wel. Ik vond het een heel leuke match. Zeker als openingsmatch, want vorige week zei ik nog, van eigenlijk die derby op zich is speciaal. Dus als eerste match die ook al speciaal is. Het is jammer dat het een derby is, maar ja, ik moet zeggen dat ik het mis had, want het was echt wel de moeite. En Lommel, we starten heel sterk, STVV nam over. En ja, zoals vorig jaar al wel vaker ook het geval is geweest op momenten dat het iets minder liep, ja, de efficiëntie. Want STVV had erg veel kansen. Maar ik vind dat Lommel zich kranig verweerd heeft en zelfs eigenlijk had kunnen winnen op bepaalde momenten, omdat STVV het niet afmaakte. Maar omdat Lee Johnson zei vooraf van... ja, we gaan onze filosofie trouw blijven. Maar je merkte toch ook dat hij zelf had begrepen dat ze defensief moesten zorgen dat het goed stond. Met heel veel mensen in de eigen 16 op momenten dat STVV kwam aandringen. Dus wat dat betreft ziet het er toch goed uit voor Lommel, vind ik. Nee, dat zijn alle trainers die zeggen allemaal, we gaan frank en vrij spelen. Ik bedoel, je moet eerst de organisatie zetten natuurlijk om iets te kunnen bereiken, hebben ze gedaan. Nu, er was heel veel doelgevaar, hè? Dus dat maakt natuurlijk een heel aangenaam kijkspel. En het kon alle kanten. Nou, tot de laatste minuut kon het aan twee kanten gebeuren. Ja. Mm-hmm. Alleen moeten we duidelijk zijn dat Sint-Truiden verdiende te winnen. Op basis natuurlijk van het balbezit en het aantal kansen. Maar dat had evengoed nog had kunnen foutlopen voor hen in de allerlaatste minuut. Maar het was zowel, als je de waardeverhoudingen op voorhand inschat, denk ik wel dat je dan de match krijgt die je een beetje kan verwachten. Ja, de nummer 3 van vorig jaar. Nu bij STVV beseffen ze ook wel dat het heel, heel moeilijk zou zijn om dat te herhalen. Maar het spel was wel goed. Ja, Veel beter dan ik verwacht had, eigenlijk eerlijk gezegd. Hetzelfde spel als vorig jaar en er moeten nog versterkingen bij komen. Dus wat dat betreft was ik wel positief verrast ook van STVV. En dan de ploeg waar we hebben het vorige week nog gezegd, de ploeg die opkomt, waarvan je ziet dat er toch een bepaald enthousiasme in zit. Mm-hmm. En dat die gaan niet wegkruipen op een bepaald moment en er niet meer uitkomen. Hè? Dus die hebben nog wel die drive naar voren. En ja, dat Vici laatste minuut, die moet altijd binnen natuurlijk. Hè? Ja, dat was zo afgewerkt zoals op training. Hè? Zonder al te veel overtuiging. Van eigenlijk als je daar echt zo de overtuiging hebt van dit is wat er moet gebeuren, die bal moet erin. Dan was Bertaccini binnen trapte door het net ongeveer. Ja, die twijfelt niet. Nu, de drive was er zeker bij Lommel. Ze kwamen zelfs op voorsprong via een strafschop wel. Leek me wel een duidelijke strafschop te zijn. Het was raar dat de scheidsrechter dat niet... Hij stond niet goed gepositioneerd, denk ik. Maar ja, in feite had hij het moeten zien. Maar weet je wat dat ook is? Dat is in het aanvaller puntje. Ook. Ja. Een aanvaller. Nee, maar ook zo voor een scheidsrechter. Zo'n puntje van de baklijn. Dat is zo precies dat daar een zwaarder fout moet gebeuren dan
dan centraal. Dat is zo van, dat is toch wel licht hè, voor een strafschop. Maar ja, een fout in de grote baklijn is een strafschop. Ja. Dat leidt tot een strafschop, is heel simpel. Zo simpel is het inderdaad. Seuntjes zetten die strafschop feilloos om. Zijn we weer vertrokken voor heel wat doelpunten van Seuntjes. Maakt hij er minstens 10 dit jaar? Ik bedoel, als we de strafschoppen erbij tellen, en ze krijgen er heel wat, dan zal het wel, je ziet wel dat het iemand is die een strafschop kan nemen en die een beetje wacht op een keeper. Dus, en hij zei ook van, ik weet dat de keeper... weet waar wist, hij gaat trappen. Of trappen in het verleden. Ja, hè, ik weet dat de keeper wist waar ik ze vorig jaar trapte. En daar, Dus, daar dook Kokubo ook naartoe, naar die hoek. Hè, dus. Dus, En dan trapt hij naar ergens anders. Ja, maar dat heeft ook... Ervaring ook. Hè. Ervaring en een stapje sneller denken dan je tegenstrever. Met Seuntjes hebben we een oude doelpuntenmaker, maar hij is niet de oudste doelpuntenmaker in de Jupiler Pro League. Toch, Siebe? Dankzij die omgezette strafschoppen schrijft Ralf Seuntjes geschiedenis bij Lommel. Hij is de opvolger van Vit Valenta, die op 15 maart 2003 de laatste Lommelse goal op het hoogste niveau maakte. De Son of God scoort dus op zijn 37e voor het eerst in de Belgische eerste klasse, maar het record van oudste doelpuntenmaker heeft hij nog lang niet te pakken. Dat record staat namelijk op naam van Vital Borkelmans. Brommerke was maar liefst 40 jaar, 11 maanden en 14 dagen oud toen hij op 15 mei 2004 voor Cercle Brugge scoorde in zijn allerlaatste wedstrijd op het hoogste niveau tegen Westerlo. Ja, Seuntjes beschikt natuurlijk wel niet over een brommerke, hè. Zoals Vital. Nee, inderdaad. Maar meer dan 40 jaar, ouder dan 40 en nog scoren in de Jupiler Pro League. Misschien doet Seuntjes het volgend jaar of binnen 2 jaar, wat is het, na. Maar Borkelmans is ook eeuwig jong. Hè. Ja, dat is ook waar. Nu, STVV die leken even later ook een strafschop te krijgen. Volgens de scheidsrechter dan toch, maar de VAR heeft ook daar tussen gekomen en het was ook duidelijk geen strafschop. Nee, en je zag het ook aan de verbazing in de ogen van de verdediger. Zo van, ja, maar ik kreeg die een bal toch met een buik. Ja, dus. Ik vond het vreemder dat hij dat niet zelf gezien had, of niet goed gezien had. Want als je strafschop fluit, dat betekent toch dat je hands gezien hebt. En dat was niet zo. Ja, en dat het toch, blijkbaar. en dat die arm dan toch wat van het lichaam ja, ook is. Ook, nog. hè? Dus ja, hij stond ook aan de andere kant van de verdediger. Dus vond ik het vreemd dat hij daar wel floot. Dus ja, eigenlijk toch geen beste beurt. Als je 3 keer in beslissende fases door de VAR moet geholpen worden. Maar was wel scherp, hè? Die was wel scherp. Die waren wel goed, ja, zeker. Ondanks de achterstand was STVV wel de betere ploeg, we hebben het hier net al gezegd. En de 1-1 was ook verdiend en een mooi doelpunt van Sebaoui, vond ik. Ja, alleszins. Ik denk nog wel dat hij onderweg iemand raakt. Want het was echt zo'n streep. En dat hij daardoor nog snelheid bij kreeg. Maar het was de aanname op zich ook al. Ik ben zo niet echt een heel grote fan voor zolenwerk. Zeker niet zoals op het WK. Paredes bijvoorbeeld, die dan als verdediger zo opdrijft en dan onder de voetzool daar wat staat te jennen zo, op die positie. Ja, ik wilde zeggen... meerwaarde ontbreekt. Ja, ik wilde zeggen, mijn grootvader kan dat ook nog, maar jammer genoeg zijn die allebei overleden. Maar die had het... Ja, dan wordt het moeilijk. Dus die had het nog wel gekund. Dus solowerk, ik ben daar geen al te grote fan van, tenzij dat het efficiënt is. En die bal aannemen met de zool die naar je toe komt gerold, dat is ook al niet simpel. Hij trekt die in 1 keer mee, waardoor hij heel snel kan handelen en schieten. En ja, hij zat er heel goed in. En, ja. Ook een beetje gif, denk ik, van... Ja, ik heb die domme strafschopfout gemaakt. Van, ik moet er iets goed maken. Ja. En hij speelde ook geen supergoeie wedstrijd, ook niet tot aan toe. Dus... Nee, hij was man van de match, maar dat was een beetje raar. Ja, door het doelpunt, vermoed ik dan. Maar het was niet zijn allerbeste match. Nu... Nee, maar als je een mooie goal maakt, dan wordt je man van de match. Durosimi was dat ook, hè, in Waregem. Dus mooi scoren betekent man van de match. Ja, blijkbaar. Nu, Sebaoui, onze STVV-watcher Gunther Schoos, kwam ook nog te weten dat hij toch wel op Turkse interesse kon rekenen ook. Dus ja, het is te hopen dat hij deze periode nog van de Mercato, dat hij niet vooral voor zichzelf gaat spelen. Want natuurlijk ook zo'n doelpunt zoals gisteren staat heel mooi op een video. Maar ja, de Meijer moet er toch voor zorgen dat iedereen op dit moment in het teambelang denkt. Dat was voor alle duidelijk ook niet het geval. Hè? Dat hij al echt zo helemaal ging... Nee, dat niet. Het is wel ook iemand, en dat vind ik, dat is ook een van zijn kwaliteiten, dat is ook de reden, hoorde ik vorig jaar ook, dat hij dan dat Franken hem er ook echt per se bij wilde. Dus dat is zo iemand, die schuwt de vuile meters niet. Hè. Dus dat is iemand die echt wel... er zit heel veel energie in die ploeg. Hè. Bij STV, dat was vorig jaar ook.
dat was dus ook hun kracht vorig jaar. En dat zie je nu ook wel. Ja. Er zit heel veel beweging in. Hè. Mhm. En dat heb je bij Sebaoui wel. Met Sebaoui zou er dan misschien een flank van vorig seizoen naar Turkije gaan. Komt er dan ook een flank van vorig seizoen terug vanuit Turkije? Ja, ik ga Gunther Schoofs opnieuw vermelden, onze STVV-watcher, die bijna alles weet. Wanneer de trein in Sint-Truiden passeert en zo, weet hij allemaal. 5 minuten ervoor zei hij, straks komt er een trein Ja, langs. zoiets. Nee, hij weet echt alles. En ja, hij heeft me ook verteld, zo net nog, dat het er heel goed uitziet dat Mouya inderdaad terugkeert naar STVV. Dat zou moeten rondkomen. En ik vermoed zelfs tegen het moment dat dit uitgezonden wordt, dat het ook zo zal zijn. We zullen zien, want we hebben al... Oeh, jij gaat in het zeggen dat we verleden- al dikwijls onzin verteld hebben. Nee, maar in het verleden hebben we al pech gehad met transfernieuws in de podcast. Wij Ja, worden zo. vrij snel achterhaald. Dat is, Ja. Maar goed, het werd ook nog 2-1, maar die werd dan afgekeurd opnieuw door de VAR. En dat was omdat Diouf, die zelf scoorde, hands maakte. En als iemand anders hem had binnengetrapt, dan zou het wel geteld Ja. hebben. Maar dat Ja, staat nee, toch- maar het is zo. Dus de regel die ze gemaakt hebben op het moment dat de bal tegen de arm komt, hoe dan ook, van de man die zelf scoort, dan wordt het doelpunt afgekeurd. Was anders een paar jaar geleden. Dan was het iedereen die in de voorbereiding van de goal zat. Nu is het alleen nog de doelpuntenmaker. Oké. Ja. Dus Dus, hands is hands, denk je, maar ja, dat is... nee, maar Hens is nooit Hens geweest. Hè. Hens is ooit Hens geweest. Ja, en zal nooit Hens meer is handspel zijn. Nee, maar Begint filosofisch te worden. ja, Hens is al een tijdje geen Hens meer. Hè. Dus nee, het gaat echt... En elk jaar passen ze dan de regels nog zo'n klein beetje Ja, aan. voilà. Om er zeker voor te zorgen dat wij het Ja, niet meer dus snappen. daarom, ik denk dat we het gewoon moeten overlaten aan de scheidsrechters en de VAR. En Ja. eventueel aan Lardo, die het achteraf dan nog eens toelicht. Maar ik weet het al een tijdje Nee, niet. maar dat was dus de reden blijkbaar ook dat de scheidsrechter niet naar het scherm moest. Mhm. Ja, want Sergio Mini vroeg zich dat ook af bij ons. Ja, waarom gaat hij dan toch niet kijken? Dan zeggen van ja, dat is iets objectief. Hij raakt een arm of niet. Bijvoorbeeld bij Anderlecht Louvière was er op een bepaald moment een claim voor een strafschop voor Anderlecht. Met een schot dat tegen de arm komt. En dan moet de scheidsrechter gaan interpreteren, is die een Ja, tegen zijn lichaam natuurlijk of niet. tegen Ja. het lichaam niet, of is hij Ja. juist te ver. Of, ai. En dan moet hij gaan interpreteren. Bij een doelpunt, als een man scoort die de bal tegen de arm of tegen de hand gekregen heeft, is er geen interpretatie. Is het gewoon van, hij Ja. moet dat lichaamsdeel geraakt hebben. En dat was volgens de beelden, volgens de VAR. Ik vond het wel knap hoe de Meijer omging met al die situaties eigenlijk. Was daar heel eerlijk in. En ja, dat verdient toch een vermelding. Nu, ik vermoed wel, als dit een match was geweest die ging om, stel dat er nog play-offs waren, om door te gaan naar play-off 1, ja, dan zou die misschien toch een beetje anders gereageerd hebben. Maar goed, knap dat hij zo eerlijk is. De beslissingen waren ook wel vrij duidelijk uiteindelijk. Dus dan is het ook makkelijker om te zeggen... Ja, Dat is klopt. waar. Dat is Maar het waar. probleem Er is, zijn weinig die het doen, hoor. Ja, Ja. het probleem is als de scheidsrechter te vaak mist, dat als er te vaak de VAR tussenkomt, ja, dan krijg je zoiets van supporters ook van, ja, maar Mhm. ze komen alleen maar tussen als het in ons voor- of in ons nadeel is. Ja. Ja, dan, dat maakt het natuurlijk iets moeilijker en iets Ja. omstredener. Ja. we zeiden het daarnet al, Lommel kon dan ook nog op voorsprong komen, deden dat niet. En zo vind ik eigenlijk dat alle 3 de Limburgse ploegen in 1A dit weekend wel op hun manier een overwinning verdienden. Ze zijn er alle 3 dichtbij geweest. Maar dat moet je die supporters van Genk niet vertellen. Nee, Genk die begonnen met een valse start aan het seizoen. Hadden nogthans eigenlijk veel controle, maar Marneke, het deed jou denken aan de laatste wedstrijd van Genk in Waregem. Hè? De wedstrijd op zich niet, maar het scoreverloop wel. Dus ze hebben, was de eerste wedstrijd na de winterstop. Dat was echt een draak van een wedstrijd. Maar daar komen ze wel 1-0 voor in de, ik denk 74 minuten of zoiets, Bibou. En dan, ja, gelijk is dan nog 2 goals. Dat je denkt van, maar dat was, vond ze nu, voor alle duidelijkheid, beter. Nu, het was niet goed, nog niet. Ook, er zat weinig tempo. Het is moeizaam. Het was een beetje harken. Ja, het was wel- Wel ja, het was- controle, maar er gebeurde weinig. Ja. Maar het straffe was dus dat ze de controle verliezen, omdat er een paar gasten echt er helemaal door zaten. Hmm. En dan kregen ze door die wissels controle terug. Want Akpan is daar een paar keer de flank afgegaan. En je had zoiets van... En ik denk dat zij met een iets te goed gevoel hadden op dat moment. En ja, je schuift dan op. En ja, dan doet Ehrenberg daar een overstapje. Waardoor hij zijn ploegmaats vooral verraste. En waarschijnlijk, ja, ik denk dus die verdedigers van Zulte Waregem, die kennen Ehrenberg natuurlijk beter dan Dus die dan waren zijn niet nieuwe verrast. ploegmaats. Die waren niet verrast. Onderscheppen die bal. Tegenaanval. Dan begaat Congolo een trekfout. Ik denk als hij de beelden terugziet, dat hij denkt van, goh, ik had er moeten nou blijven
want Medina was terug. Maar ja, ik vond dat over Ehrenberg zei dan Torp na de wedstrijd, dan heeft hij natuurlijk ook wel gelijk. En ja, het is geen PlayStation. Hè. Dus je staat op een voetbalveld en je doet dingen puur op instinct, intuïtief. En dat was bij Gongolo ook zo. Ja, en dan gaat die vrije trap binnen. Onhoudbaar. Ik weet het niet, het is zoiets. Ik denk, Brugman zal er ook naar kijken. En zal ook denken bij beide goals van... had ik dat maar gedaan? Of had ik maar iets sneller die kant? Dat zijn ook geen ballen waarvan hij zijn zegt hij absoluut moet ze hebben. Nee. Nee, totaal niet. Het zijn totaal geen bloeders. Maar ik wil maar zeggen, zo gaat er aan die goals... gaan er 3 dingen vooraf, waarvan mannen achteraf zeggen van... dat had ik beter anders gedaan. Terwijl je het en eigenlijk moeilijk kan verwijten. Die bal mocht veel te makkelijk afgelegd worden, bijvoorbeeld ook. En die tweede goal, ja. Dan heeft hij nog tijd om te trappen, zo, Maar op dat werd positie. veel maar Opnieuw, een beetje zoals op training, als er te laks wordt getraind. Dat laat ik erbij. Nee, maar zo... En dat zei Brian Heijnen ook zo... Het was zo alsof dat ze bij die 1-0 gewoon allemaal helemaal van slag waren plots. Bij die 1-1. Dat je denkt van... Jongens, kom op, we krijgen een goal tegen. Ja, dat is niet het einde van de wereld. Torp zei ook nog na de wedstrijd... Ja, als je een wedstrijd niet kan winnen, dan moet je ervoor zorgen dat je ze niet verliest. En hij zei, dat miste ik helemaal. Dus iedereen was plots van slag. Dus terwijl eigenlijk voor de rest van de match... Ik zeg, het was niet goed. Maar ze hadden wel controle. Ze stonden 1-0 voor. Echt wel een heel mooi doelpunt. Ja, wel, de match begon nog zo goed en Drosin deed eigenlijk meteen wat hij moet doen, waarvoor ze hem gehaald hebben. Gewoon ballen binnenkoppen. Dat was een nekslag. Dat was wel echt van een kopper. Hè. Dus je ziet echt wel dat hij dat... En het straf was dat de voorzet van links van Ito, want ja, dat blijft een heikel punt. Dus Ehrenberg speelt liefst van op rechts, omdat hij heel graag naar het centrum gaat, dan op zijn linkervoet uitkomt. Maar Terwijl Ito die speelt ook liefst rechts, omdat hij buitenom wil. En die heeft van daaruit een geweldige voorzet. En ja, als je nu een spits hebt die zo kan koppen, ja, dan wil je wel Ito langs rechts zien gaan ook, en ballen voorbrengen. Dus dat blijft een moeilijke. Ja, zeker ook omdat als Ehrenberg van op rechts naar binnen komt, is het ook veel moeilijker om die bal voor te brengen waar je echt op kan koppen. Ja, dan krijg je zo'n draaiende bal die nog een beetje moet raken. En die krijg je dan ook van op links, dat is Ito. Maar wat doet Ito nu? Die gaat buitenom. En nu die voorzet met links, die was echt strak. Hè? Daar lag geen sneeuw op. Nu in deze weersomstandigheden zal het ook moeilijk zijn. Maar hij kopt hem dan echt prachtig binnen. Dat was een heel goede goal. Vlak voor de rust komt dan 1-0 voor. En dan denk je in de 80ste minuut. Savan nog, maar toch, weet je wat dan het grote probleem ook is? 1, vorig seizoen. Tweede voorbereiding. Dat kruipt gewoon allemaal in de hoofden. Dat gaat er echt niet van de ene moment op het andere uit. En dan krijg je, ook bij supporters dan natuurlijk, het is weer van dat. En dan krijg je ook het verhaal dat ze, die terugval is toch wel opvallend. En er zijn echt een hoop verklaringen voor. En dat is vooral een trainerswissel. Waardoor je spelers krijgt die weg zijn. En dat vind ik eigenlijk het ergste in het verhaal. Op een bepaald moment moet er dan toch wel... Ja, is er dan iets te weinig zelfdiscipline? Ik weet het niet. Maar dat je ziet dat er WK-gangers, en dat vroegen ze zich bij Genk ook wel trouwens af na de wedstrijd, dat er van andere clubs, zeg maar iets, Club Brugge, WK-gangers terugkomen. En die blijken er dan direct te staan, 90 minuten. En dat er bij Genk anderen zijn die het gewoon moeilijk hebben. Niet alleen WK-gangers, ook jongens die nog interlands hebben moeten spelen na het seizoen. Is het dan zo, want iedereen krijgt een individueel programma mee natuurlijk, en dat wordt ook altijd opgevolgd. Ja, is het dan zo dat ze dat toch niet fanatiek... Het wordt opgevolgd door de club, bedoel je? Ja, natuurlijk. Ja, maar jij zegt het wordt opgevolgd. Dat klinkt alsof dat de spelers het opvolgen. Maar dat is dus net niet het geval. Ja, of niet altijd. Ik doe nu maar veronderstellingen, maar het feit dat je dus jongens echt met krampen ziet na 75 minuten, natuurlijk, het is warm. Maar als je dan net niet top bent, dan breekt u dat zuur op. Hè. Je zit met Durosinmi natuurlijk, die kwam tijdens een voorbereiding. Die voorbereiding was net gestart in Italië bij Pisa. Die traint er wat minder. Die gaat dan begint dan eens op en neer te vliegen, dan ook nog voor medische testen. Die heeft intussen geen enkele oefenmatch gespeeld. Ja, vorige week tegen Twente. Tegen Leverkusen heeft hij 1 uur gelopen, daar hebben ze geen bal geraakt. Dus die gaat gewoon een extra looptraining. Dan heeft hij tegen Twente, is hij na 1 uur met krampen naar de kant gekomen. Nu was dat opnieuw het geval. Dus je merkt, er zijn gewoon te veel spelers nog niet klaar, waardoor je ook na 75 minuten, na 60 minuten, na 75 minuten
echt moet doorwisselen. Elouadi was ook heel laat. Is iemand die normaal blijft gaan, maar je kan niet verwachten dat je met 4 trainingen in de benen, dat je plots de 13 kilometer die je doet ongeveer, wat die anders doet. Hè. Dus het zijn allemaal verklaringen, maar dat maakt het natuurlijk, dat maakt de rekening van de supporter niet. Hè. En dat maakt, het is gewoon jammer dat je opnieuw verliest. En dat je in een soort van negatieve mood zit. Hè. Er zit geen... Ik zei vorige week ook nog, van op dit moment, er zijn meerdere ploegen die niet klaar zijn. Dus het komt er niet op aan hoe je de punten pakt. Maar in deze fase moet je punten pakken gewoon. En daar leken ze eerst goed naar op weg. Ja. Zo, ja. Ja, want eigenlijk, ik zeg het heel veel. Torp zei na de wedstrijd, ik wist ook wel dat we alleen in de omschakeling en op stilstaande fases, we hebben het uitgebreid over gehad. Dat zijn de 2 kwaliteiten van Waregem. En dat waren ook de 2 manieren dat we gingen in de problemen komen. Ja, en dan scoren ze natuurlijk uit bij een vrije schop na een omschakeling. En dan na een inworp. Nu, die tweede is echt... daar staan ze echt gewoon te slapen. En die bal wordt doorgekopt. En dan is er veel te weinig agressiviteit richting bal. Dat kan gewoon niet. Nee. Het is te makkelijk gewoon allemaal. En zo hebben ze vorig jaar... En dat is hetgeen, dat is echt een déjà vu. Hè. Dat is de manier waarop ze vorig jaar ook zo heel vaak onderuit zijn gegaan. En dat versterkt gewoon dat negatief gevoel. En dat is het erge. Want ze hebben nu echt volgende week tegen Westerlo wel echt zo'n opsteker nodig. Is een goede wedstrijd. Maar dan zal het ten eerste met deze groepen. En dan moet er ook nog wel wat versterking. Je mist bijvoorbeeld ook de creativiteit van Keretsas. Ja, Je het ook draait of keert. Die meteen een mooie binnenkomer had bij Borussia Dortmund. Hoe hij hem binnenkrulde. Ongelooflijk. Dat wordt binnenkort zeggen we dat is een typische Keretsas-school. Maar het is ook, hij heeft er zo al een aantal gemaakt. Hè. Ja. Ook voor Griekenland. Dat is een debuut, denk ik zelfs. Europees bij Genk tegen Basel. Echt, als hem zo van op rechts komt naar binnen. Verste paal. Ja, ik bedoel, het aantal assists dat hij vorig jaar gaf. Ook een paar goals. Bij Genk, die mis je dan natuurlijk wel. Hè? En gewoon dat type. Hè? Ja, je zei het al daarnet, van het gevoel van het is weer vandaan. Maar zijn er ook wel nog positieve punten die jullie onthouden hebben uit deze wedstrijd? Ja, Zeker wel, hè? Zeker wel. Eremjerk bijvoorbeeld. Ja, nu, het was zo na de wedstrijd ook, dan moet je die een beoordeling geven. Ja, en dan is dat fatale overstapje. En dat is niet rechtstreeks de goal. Maar dat heeft wel zijn invloed gehad. Ja, dan denk je, dan geven we hem toch maar een 5. Maar eigenlijk verdiende hij meer. Omdat in de eerste helft, de eerste 20 minuten, was hij de man die altijd initiatief nam. En die altijd aan het speelbaar was tussen de lijnen ook. Dus hij heeft dat. Hij speelt snel en hij beweegt. Dus echt wel iemand die oké is. Hè. Dus, bij Dorisum ook wel, van dat hij heel goed kaatste. Enkele keren met de rug naar het doel. In één tijd, binnenkant voet zo, met die voeten zo een beetje open. Dan zie je toch wel dat hij ook meer kan dan alleen koppen. Ja. Want, en dan niet alleen, dus niet kaatsen naar de eerste, maar naar de tweede man. Ja. Hè, waardoor het echt wel verrassend werd. En hij wat snelheid kan maken. En ook op de rand van de 16, waar hij onder druk staat. Niet zo even afhaken om die bal even terug te tikken. Hoopvol. Hoopvol, zeker. Ik had nog een positief punt opgeschreven. Ik had verwacht dat er een coach een korte broek langs de lijn ging staan, maar Torp heeft stijlvol een lange broek aangetrokken. Een wereld van verschil met vroeger. De man die houdt toch van extravagante dingen langs het veld. Vindt dan plots een lange broek beter dan kortere? Of vind dat Torp wel... Hij komt veel stijlvoller over nu, vind ik. Moet ik toegeven. Ik vond ook wel dat hij heel goed reageerde na de match. Dan zie je ook wel dat hij al wel wat watertjes doorzwommen heeft. Een heel correcte analyse maakte en daar eigenlijk ook heel rustig onder bleef. Ja, zeker. De speler van de week die is niet weg, dus die gaan we wel nog eens doen. Christophe, is jouw speler van de week? Ik ga voor Ralf Seuntjes. Ik vind het gewoon knap. Ook op dat moment toch bepaalde druk erbij. Eerste match. Heel belangrijk dat je dan al een punt of punten pakt. En dat hij dan zijn verantwoordelijkheid neemt en die bal binnentrapt. Ook omdat hij werd vorig jaar in Lommel was hij echt een cultheld en terecht. Maar er werd toch ook een beetje mee gelachen. Zo van wat gaat die ouwe doen in de eerste klasse? Hè? Je moet zeggen zoals het is, met zijn grijze haren. Dat versterkt dat effect. Ja. Dat vind ik dan wel weer knap, grijze haar. Vind je dat een positief punt? Ja, voor mij is dat een positief punt. Dus dan vind ik het wel knap dat hij meteen kan scoren. En heeft blijkbaar ook in de familie wel een en ander meegemaakt de laatste week. Dus ook daarom
hard onder de riem steken, Ralf Seuntjes. Zeker. Marnik, wie is jouw Ja, speler dan van de blijf week? ik bij de spits, dan blijf ik bij Duracini. Om hetgeen wat we gezegd hebben, is een kopslag. Maar vooral het kaatsen ook. Ja, we proberen dan toch wel ergens positief te blijven. Hè. En dan zie je eigenlijk, ja, en dan mag Ehrenberg bij komen zeggen, de twee offensieve versterkingen hebben wel laten zien dat ze potentieel hebben. En ja, laat ons daar dan maar ons aan vasthouden. Goed, en dan gaan we naar de Challenger Pro League. Want die begint volgend weekend en Patro IJzermaas-Mechelen die beginnen zaterdag aan het seizoen tegen de belofte van Anderlecht. Stijn Stijnen zei vandaag nog in onze krant dat er geen druk was om te promoveren, maar wel de wil. En dat klinkt voor mij logisch gezien de middelen waarmee Patro werkt. De middelen? Zijn daar veel middelen? Wel, dat bedoel ik. In vergelijking met andere... Dat er geen druk is. Als er nu heel veel miljoenen waren, zoals bij Lommel bijvoorbeeld, dan is er wel druk om te promoveren. Ja. Nee, je bedoelt dan de wil om te promoveren, niet... De wil is... Ja. Dus, ik moet zeggen, bij Patro, ze hebben de jongste jaren, het is al een jaar of 3, 4 zeker, hè, dat ze de play-offs gespeeld hebben, de play-offs gehaald hebben. Dus er zit echt wel een bepaalde standvastigheid in. En ja, er zijn weer 14 nieuwkomers zeker. 14 nieuwkomers, inderdaad. Ja, daar zit er wel... het is dan weer aan Stijnen en hij gaat dan die uitdaging nu ook niet uit de weg, hè, om daar een ploeg van te maken. Hè. Dus als je bij ploegen zoals Genk dan toch ook al van we moeten opnieuw beginnen met een nieuwe coach. En ja, dan moet het toch wel... Maar je zit er toch wel met veel met de spelers die gebleven zijn en die elkaar dan toch wel een beetje moeten kennen. Bij Patro zie je heel veel nieuwe gezichten die ook spelen dan. En die moeten spelen en die bepalend moeten worden. Ja, dan is dat ik denk een lastige start. Nu in de voorbereiding, het is ook wisselvallig wat ze gedaan hebben. Maar ik denk wel dat op het moment dat het er echt gaat op gaan, dat ze er wel zullen staan. En hij zegt zelf dat er wel wat talent bij is. Dus, Isaias Del Pupo van STVV. Vond ik heel grappig dat Stijnen zei dat hij bij STVV een paar keer ongelukkig was ingevallen, maar met een bepaalde agressiviteit en dat exact is wat hij graag heeft. Ja, dat soort spelers zijn wel, inderdaad, die invalbeurten tot over het randje al eens. Maar ja, ik denk wel dat Stijn Stijnen dat soort spelers graag heeft. En ik kan dan ook nog voetballen, dus dat is zeker meegenomen. Ik ben ook, net als Stijn Stijnen, benieuwd wat hij zegt van ik ben curieus van wat 1A zou betekenen voor Patro. Ja, ik ben het ook wel een beetje nu, zover zijn we lang nog niet natuurlijk, maar Stijn Stijnen, grijs heb je niet, het is wit of zwart. Iedereen ook die een mening heeft over Stijnen, maar ja, ik zou het wel eens graag meemaken. Stijn Stijnen in eerste klas. Ja, ik zeker. Als coach. Ja, waar we ook naar uitkijken is van, hij zei van, ik moet mijn lijst erbij nemen, want het Tsubasa Kasayanagi, hij verwacht er heel veel van. Dus hij zegt van wat ik al gezien heb, uit scouting en dan ook op training en zo, dat gaat wel iemand zijn. Ik hoop dat we hem in januari kunnen houden. Dus, en dat is toch wel iets wat ze hebben dan, toch al wel een aantal spelers die zijn doorgestoten via hen. En dat is ook wel knap dat ze dan... Op het WK. Ja, dat ze dan... Het knappe is waar ze het dan ook overal halen. Hè. Ik denk, nu ook het gaat van de U21 van Southampton over Virto en dan iemand Olympique Charleroi. En dat zijn dus de ploegen waar ze vorige keer ook de jongens hebben, zoals die El Hadji en Rousseau en zo, die van daaruit echt wel zijn doorgebroken. Dus ja, zullen zien. Ze hebben ook 2 nieuwe doelmannen gehaald. 1 oude nieuwe doelman, want ze halen Jordi Bellijn terug. Ja. En ook nog Koen van Langendonk van Westerlo. Een kleine en een grote doelman, fysiek dan toch. Wie verwachten jullie onder de lat? Bellijn heeft nu de laatste oefenmatch gekipt, blijkbaar. Maar Van Langendonk zat dan in de tribune. Ik weet ook niet wat er precies... Kan ook een klein blessure zijn of zo. Dus. Ja. Dat zal hij wel... dat zal Stijnen als ex-keeper waarschijnlijk beter weten dan ons wie hij moet zetten. Zeker, dat is ook waar. Sporting Hasselt dan, die debuteren vrijdag tegen Dender. En dat is een steiger tegen een zakker. Dus is Sporting Hasselt dan redelijk kansloos tegen Dender? Dat denk ik niet. Wat schiet er ook over van die zakker met Dender? Daar is heel veel weg. En je weet als je uit eerste klasse zakt, dan is het besparen. Hè? En dan is het ook... En als het zo slecht geweest is in het seizoen, als je dan nog eens die extra match verliest, dan dat we wel met Lommel, dan weet je dat ze van heel veel mensen een afscheid willen nemen. Dus
Ik heb er echt absoluut geen beeld van wat er overschiet. Terwijl je bij Sporting Hasselt, ja, dan kom je echt wel met een goed gevoel. Met die promotie, hetgeen wat we vorige week al zeiden over Lommel, ja, dat natuurlijk ook voor Hasselt. Ze komen aan in het profvoetbal en ja, er zijn al wat verhalen, hè, En Christophe? zeker met een thuismatch dan Ja. ook. Ja, heel de stad en een groot deel van de provincie kruipt dan achter die ploeg. Ook omdat met Sam Kerkhofs en Rick Vrijen, het leeft al langer. En je merkt ook, bij onze thuisclub Tesport was dat ook zo, van in de provinciale reeksen opgeklommen. En je merkt dat het enthousiasme elke keer maar groter en groter wordt. En dat gevoel heb ik nu ook bij Sporting Hasselt. Dat het echt leeft en iedereen wil erbij zijn. Dat gevoel heb je nu. Absoluut. En ja, dus de zakker is verzwakt. De stijger is versterkt. 11 nieuwkomers, 2 uit 1A, 5 uit 1B, een paar nog uit de eerste en tweede nationale. Zijn ze voldoende versterkt om behoud in de Challenger Pro League te verzekeren? Ja, want ze hebben ook nog wel, ze hebben het hart van de ploeg hebben ze wel gehouden, hè? Hun sterkhouders allemaal. Hè? Dus als je ziet, er is niet zo heel veel weg. De jongens die vertrokken zijn, waren er de meeste die niet altijd spelen. Alleen Sam Valk, denk ik, die nog wel een paar goals maakte. Maar daar is ook wel, dus ik zie het wel. Ze hebben een beetje een mix van ervaring van de jongens die wij ook minder goed kennen, die dan uit de lagere reeksen komen. Ze hebben de voorbije jaren wel getoond dat ze redelijk scherp zijn ook in hun transfers. Als er iets tekort is, dat er wel wordt bijgehaald. En dat ze daar Sam Kerkhoffs heel actief mee bezig zijn. Dat is natuurlijk nog iets anders in het profvoetbal dan in het amateurvoetbal, zullen zij ook ondervinden. Heeft ook met budgetten te maken. Dus voor hen is het ook belangrijk dat het blijft leven en dat het nog meer gaat leven. Hè. Dus je had echt, toen zij kwamen, die boost en die tv-reeks en dan, vorig seizoen was zoiets van, wij moeten op, wij moeten kampioen spelen, we moeten... En dat is nu gebeurd en dan kan je die trein die aan het bonden is, dan kan je die aan de gang houden. Hè, en hopelijk versnelt die nog. Hè. Iets om zeker naar uit te kijken. En is er nog een derde Limburgse ploeg in 1B, Jong Genk, en die beginnen op Eupen. In een seizoen waar ze opnieuw kunnen degraderen. Lijkt dan behoud ook opnieuw het doel? Ja, absoluut. Dat is een heel moeilijk verhaal, hè, Jong Genk. Zij blijven afhankelijk natuurlijk van het eerste elftal. Zolang die kern er niet staat, zijn er nog meer jongens die dan ontbreken bij Jong Genk. Die dan de bank aanvullen bij de A-ploeg, die ook trainen met de A-ploeg. Het is een lastig verhaal. Ze hebben nu uit Albanië zeker een nieuwe spits wel gehaald. Die moet nog even zijn vizier scherp stellen, want miste een strafschop tegen. Maar ze verliezen tegen Zelzaten. Dat geeft niet meteen hoop. Ik heb nogthans zien winnen. Wedstrijd thuis tegen Eindhoven. Vond ik bij momenten wel goed. Vond Koenen wel goed. Spits, die toen echt scoorde en voor 2 keer scoorde en voor een assist zorgde. Het is duidelijk dat de ploeg waar ze tot nu in de voorbereiding mee gespeeld hebben, die is ook nog heel, heel jong. Er zijn heel veel jongens die ook dan en dat is natuurlijk het logische, die van de oudste jeugdelftallen rechtstreeks komen. U17, maar die zijn jongens van 15, 16 jaar, die hebben toch nog wel wat nodig. Dat is de logische stap die zij moeten zetten. Daarvoor spelen ze daar. Ze spelen daar niet voor om een bepaald resultaat te halen, om 4e, 5e te worden. Ik zeg maar iets. Het is gewoon om spelers zich te laten ontwikkelen, sterker te laten worden. Dus dat hoort erbij. Alleen, blijf je er dan in. En de combinatie van inderdaad beter worden en resultaat halen blijft heel moeilijk in die reeks. Dus, het is een heel moeilijk verhaal, een complex verhaal, maar wel een heel boeiend verhaal. Omdat je dan die jongens hebt die dan toch doorstoten. En dat blijft niet of dat het een met het ander rechtstreeks te maken heeft, maar je hebt de voorbije jaren inderdaad wel gasten gehad die echt zijn doorgestoten. Hè? Dus het zal zijn effect wel hebben, inderdaad. Dus blijft het ook belangrijk om erin te blijven. Als ik trainers hoor, ik ben vorige week nog bij Peter Ballet geweest, die zei ook van, jongen, die gasten die doorkomen, dat je toch wel ziet dat die verder staan dan als dat 10, 15 jaar geleden was. 10, 15 jaar geleden kwam er iemand uit de jeugd en die hadden dan matchen op maandagavond gespeeld tegen andere jeugd en spelers die misnoegd waren dat ze het weekend niet gespeeld hadden. Dat niveau was dus, dat is 1/5 van hetgeen dat je nu in 1B krijgt. Dus iedereen op scherp maakt het veel beter. Dat is ook de reden natuurlijk dat ze daar zoveel geld in geïnvesteerd hebben. En dat ze
echt wel wilden deelnemen aan het profvoetbal met hun jongploeg, de topclubs. Het is alleen heel, heel lastig om erin te blijven, want het blijft profvoetbal. Laat ons hopen dat Jong Genk en Sporting Hasselt in 1B kunnen blijven. Maar wij gaan wel zakken naar de lagere reeksen nu dan. Want daar zijn al voorrondes gespeeld voor de beker van België. Welle, Tongeren, Termien, Bocholt en Schoonbeek-Bilze plaatsen zich voor de 4e ronde van de beker van België. Hades, Zepperen-Brustem en Breebeek liggen eruit. 5-8, dat is niet slecht. En ook 4-5 van de ploegen uit Tweede Nationale. Dus een goed rapport voor de Limburgse ploegen. Daar komen dan Tess en Belicia komen daar dan bij de volgende ronde. Ja. Dus daar hebben we nog wel dingen om naar uit te kijken. Ja, waarvoor is die beker van België? Dat is natuurlijk voorbereiding. Voor een groot stuk. Die clubs bekijken dat ook zo. Maar hoe verder je geraakt, Des te mooier dat het wordt om tegen de eerste klasse eruit te komen. omdat je weet dat je in die 16e finales, als je in die 16e finales raakt, dat je uitkomt tegen een club, tegen een club in de eerste klasse. En dat kan voor clubs, kan dat zelfs het seizoen goed maken financieel. Hè. Als je daar een topaffiche, dan gaat het om redelijk wat geld. Hè. Maar in eerste instantie is dat in die eerste rondes toch echt wel van... we gaan dus eens kijken wat ik lees van de Kuip. Je probeert een aantal dingen als coach. Er is nu nog wel die beker van Vlaanderen bijgekomen waar ze nog eens extra op kunnen. Want dat zijn dan nog meer veredelde oefenmatchen. Maar toch, ik denk dat degenen die doorgaan, zeker die twee nationalen, die toch wel een beetje ambitie hebben om die droommatch te kunnen bereiken. En dat is een mooie ambitie. Ja. En zelfs onze kerstverse bondscoach Mark van Bommel, die vorige week vrijdag werd voorgesteld voor de nationale en de internationale pers, die zelfs naar Tubeek was afgezakt, die vermeldde uit zichzelf SK Tongeren, dat hij daar vorig jaar voor supportert. Natuurlijk, omwille van Thomas van Bommel, zijn zoon. Maar toch, de buitenlandse pers die daar was, die keken toch even van over wie gaat het nu precies. En dan kon jij natuurlijk uitleg geven. Hè. Ja, ik heb nadien een uur BBC en CNN en andere zenders te woord gestaan. De motten. Voilà, goed. Dan zijn we rond voor deze week. Dankjewel Marnik en Christophe voor jullie deskundige analyses. Dankjewel ook Siebe en Tom voor de technische ondersteuning en de bouw van de nieuwe studio. En tot volgende week.